Goedemiddag allemaal. Van harte welkom bij de finale van de Limburgse Circulaire Innovatie Top 23. Het is de tweede keer dat we deze bijeenkomst organiseren op initiatief van de Limburgse Werkgeversvereniging in samenwerking met de provincie Limburg, ESZL, Keyport en de Rabobank. Van harte welkom. Mijn naam is Elske Verbraak en ik ga dit spannende uur vandaag begeleiden waar we de nominaties vieren en prijzen gaan uitreiken. En wat staat ons nou eigenlijk allemaal te wachten? Er dingen 15 genomineerden mee, waarvan er een aantal in de studio live zullen pitchen. En wat zijn de prijzen? We verloten 2 prijzen. 1 publieksprijs, €1000 en ondersteuning van de zojuist genoemde partijen om je initiatief, je dienst, je product verder op weg te helpen. En jij kan daar thuis op stemmen, aan het einde van de rit weliswaar. Dus onthoud straks goed welk initiatief je voorbij ziet komen en waarvan je denkt, ja, die moeten met die prijs vandoor gaan. Daarnaast hebben we ook de juryprijs en dat is een prijs van €3000 en ook met de desbetreffende ondersteuning. En die jury die zit hier links van mij en die ga ik even aan u introduceren. Van rechts naar links. Hans de Kinderen, welkom, directeur Rabobank Midden-Limburg. Links van Hans zit Maurice Kroeks namens de provincie Limburg, coördinator bedrijfsleven en innovatie. Van harte welkom. Naast Maurice zou eigenlijk zitten G. Monen, voorzitter expertisecentrum duurzaamheid en innovatie van de LWV. Maar niemand minder dan Ton Hagelstein, programmadirecteur van Keyport, zit er. Van harte welkom. En voor jou Björn Koopmans, programmanager Gemlot Circular Hub. Van harte welkom. En tot slot niemand minder dan Nancy Bokke, professor in Sustainable Business aan de Maastrichtse Universiteit en tevens juryvoorzitter dit jaar opnieuw. Klopt, hè? Vorig jaar was ik niet de voorzitter, maar sorry, je was erbij. Je was erbij. Ja, zie je, dat is het bekende gezicht wat ik zag. Nancy, ja goed, jullie hebben met z'n allen de afgelopen periode die initiatieven doorgenomen en gewikt en gewogen. En nu zit je hier en nu draait het erom. Waar ga je op letten vandaag specifiek? Ja, ten eerste, het idee moet tot leven komen. Dus we willen een beetje die passie zien en dat ondernemerschap. En gewoon echt de innovatie van wat is het vernieuwende karakter. Dus ik hoop echt heel mooie circulaire initiatieven tot leven te zien komen vandaag. Tot leven komen. Nou, dat is vast voor de pitchers die straks hier live komen pitchen in hun oren geknoopt tot leven komen. Jij bent zelf actief als professor Sustainability aan de Maastrichtse Universiteit. Op welke manier ben jij in die rol bezig met de circulaire economie? Nou, we hebben onder andere een bachelor course in Circular Business. Dus die geven we op Circular Engineering. En we hebben een Sustainable Business programma. Dus we geven heel veel les op dit gebied. En verder doe ik onderzoek naar de rol van bedrijven in de circulaire transitie. Dus echt dit thema. Dus ik ben zeer geïnteresseerd in alle innovaties. Ja, nou dat hartstikke goed. Want er zijn maar liefst 15 inzendingen binnengekomen. Allemaal prachtig. Dus we gaan gewoon enorm genieten. Jullie heel veel plezier. En straks krijgen jullie de gelegenheid aan de top 6 om jullie vragen te stellen, om nog dieper daarop in te gaan waarom zij de juryprijs zouden moeten winnen. En aan jullie thuis, de publieksprijs, die geldt voor alle nominaties. Dus onthoud goed, wie wil je dat er gaat winnen. Goed, we gaan starten met de eerste pitch. En dat is niemand minder dan Wilfred Slijvers namens Green Road Equipment. Green Road Equipment heeft als eerste de emissieloze kleine asfaltset met de elektrische asfaltspreidmachine, de 2,5 ton tandemwals en de elektrische bitumensvoerwagen geïntroduceerd. Machines die speciaal ontwikkeld zijn voor werkzaamheden in kwetsbare natuurgebieden of binnenstedelijk. Belangrijk, want vanaf 2025 moeten werkzaamheden in de binnenstad emissievrij zijn. De oudere walsen en asfaltspreidmachines worden door onze monteurs volledig ontmanteld. De overige bruikbare delen worden gestraald, opnieuw gespoten en bij de opbouw van de machines weer hergebruikt. En dat is waarvoor wij staan. Circulair bouwen en emissieloos werken. Goedemiddag. Ja, zoals gezegd, de overheid legt ons steeds strengere eisen op als het gaat om stikstofuitstoot en CO2-uitstoot. Wij werken met asfaltmachines en walsen
Die verhuren wij aan wegenbouwbedrijven in Nederland, Duitsland en in België. Ja, dat zijn allemaal dieselmachines met uitstoot. Nou, we hebben gezien dat fabrikanten maar mondjesmaat doorkomen met herbruikbare, nieuwe, duurzame machines. En dat is de reden waarom wij in 2020 besloten hebben om ons volledige machinepark te transformeren van diesel aangedreven materieel naar elektrisch aangedreven materieel. Hoe gaat dat in zijn werk? De machines die worden ons aangeboden door de infrabouwers, de aannemers. De machines die worden volledig door ons ontmanteld, dus helemaal uit elkaar gehaald. De staaldelen die worden gestraald, opnieuw opgespoten. En vervolgens bouwen wij de machines met onze engineers weer helemaal op tot nieuwe inzetbare machines die emissieloos door die bouwbedrijven ingezet kunnen worden. Dat doen we met grote, zware walsen, waarvoor we vaak wisselpakketten inzetten. We doen het ook voor kleinere machines met wat kleinere, vaste accupakketten. Ja, daar kunnen we gewoon 16 uur mee draaien op een dag. Dus dat is eigenlijk een geweldige ontwikkeling. Ja, het is natuurlijk een hele circulaire ontwikkeling. Ja, het leidt tot een enorme grondstofbesparing natuurlijk. Want de machines die kunnen we gewoon weer hergebruiken. De levensduur wordt gewoon verdubbeld van die machine. En we voldoen weer helemaal aan de nieuwe wet en regelgeving en de strengere milieueisen van de overheid. Dank u wel. Dankjewel, Wilfred. En dan mag inderdaad door de jury geklapt worden. En we toch een beetje nog vanuit de studio. Kijk, dankjewel. Fijn dat je er bent. Ja, Wilfred, we hebben voor jou ook een aantal vragen. En niemand minder dan Björn. Jij hebt wat kritische noten. Ja, ik heb één bijzondere vraag en u heeft het zelf al aangehaald. U sprak over wij verhuren onze wagens, zeg maar, het materieel dat we gebruiken aan partijen, wegenbouwers in België, in Duitsland en Nederland. Zijn het ook dezelfde partijen die je inzet om uiteindelijk het hergewaardeerde materiaal, dus het materiaal dat je hebt hergewaardeerd met die batterijtechnologie? Ja, dat klopt. Het zijn dezelfde partijen, prima. Ja, dat klopt. Dit zijn dus de partijen die zelf, dus dit zijn de aannemers, die hun machine inleveren en na 6 weken eigenlijk terugkomen en een volledig nieuwe machine krijgen. Okay. Heb je nog een andere vraag, Björn? Is er iemand anders van de jury waarvan die zegt, ik heb daar wel een vraag over? Misschien even een vraag wat in de breedte. Dit zit echt op wegenbouw. Overweeg je ook om andere sectoren te gaan servicen? Want het is natuurlijk een techniek die ook op andere materialen toe zou kunnen passen. Zijn er ideeën over? Hoe kijk je naar je ontwikkeling van je bedrijf in de komende jaren? Op dit moment is de vraag zo enorm groot. En de orderportefeuille is echt gevuld. Dat we de vraag bijna niet meer aankunnen. En dat is ook de reden waarom we met VDL een samenwerking zijn aangegaan. Om zeg maar die productie echt versneld door te kunnen voeren. Okay, dankjewel. Maar de focus ligt echt op de wegenbouw. Okay. En Wilfred, nog even vanuit mijn vraag. Heb je een idee wat je zou gaan doen met een van de prijzen als je die zou winnen? Ja, wij zijn onze hal die zijn we nu aan het voorzien van zonnepanelen op het dak. En wij willen laadstations willen wij realiseren om daarmee de wisselpakketten, de accupakketten te kunnen opladen. Want die willen natuurlijk samen met onze machines ook weer leveren aan de aannemers. Dus, dat komt goed van pas, hoor. Dat gaan we dus doen. Ja. Ja? Dankjewel, Wilfred, voor jouw pitch. Alsjeblieft. Dankjewel. En dan gaan we nu over naar de eerste set compilatievideo's. Van cellulosevezels, zoals uit papier en agro-reststromen, maken we hoogwaardige isolatiepanelen. Het materiaal is volledig recyclebaar. Zo voeren we de snijverliezen nu al meteen weer in als grondstof. Daarnaast dragen de panelen bij aan een gezond leefklimaat in gebouwen. CoTown biedt een platform voor burgerbetrokkenheid waar positieve acties ten opzichte van de gemeenschap worden beloond met lokale digitale munten. Die kunnen worden besteed bij lokale partners en ondersteunen zo weer de lokale economie. Samen met Gemelot hebben we een 100% composteerbaar non-plastic van agrarisch tarwestrooafval ontwikkeld. We noemen de grondstof PLQ en produceren er op dit moment onze eigen Cyclops bestek, ijslepels en rietjes mee. Ja,
prachtige inzendingen. Dus ik kan me voorstellen dat er thuis misschien al twijfel is voor wat en wie ga ik kiezen. Maar u hebt nog even de tijd. We gaan door naar de tweede pitch. Die is van Grassa Rix Smoke. Grassa gaat effectiever om met de grootste resource die we hebben in Nederland, namelijk gras. We splitsen het gras op in 4 delen. En de som van de delen heeft een hogere waarde, niet alleen in euro's, maar ook in duurzaamheidszin. We lossen aan de bron het stikstofprobleem op door een alternatief voor soja te produceren, het graseiwit, en door ontsloten gras te maken waarmee koeien minder stikstof uitstoten. We geven een enorme boost aan de circulariteit. We reduceren emissies en dat allemaal terwijl de boer meer geld verdient met zijn gras. Goedemiddag. Grassa ontsluit het volledige potentieel van gras. En in gras zit ontzettend veel potentieel. Van een hectare gras haal je 2,5 keer meer eiwit dan bijvoorbeeld van een hectare soja. En gras bindt 2 keer zoveel CO2 dan een loofbos. En we hebben ontzettend veel gras. 1/3 van de oppervlakte van Nederland is gras. We hebben alleen een beetje een tunnelvisie gevormd op het gebruik van gras. Want gras gaat naar koeien en koeien zetten het om naar menselijk voedsel. We moeten wel constateren dat die koe erg inefficiënt is met al die rijkdom in het gras. 1/3 zet hij om in melk en vlees. Dat betekent dat 2/3 wordt omgezet in mest. En dit is wat Grassa adresseert. Wij halen uit het gras die voedingsstoffen die de koe zou omzetten naar mest en maken daar weer voedsel van. Zo halen wij uit gras eiwit, wat een perfecte sojavervanger is. En de gebruikersgroep wordt verveelvoudigd, omdat opeens eenmagigen het kunnen eten. En wie zijn die eenmagigen? Dat zijn de varkens, de kippen, maar ook wij zelf, mensen. We halen suikers eruit, we halen mineralen eruit. En wat er overblijft is ontsloten gras. En dat is het duurzame zusje van het originele gras. Als je dat voert aan koeien, dan blijft de productie van melk en vlees op niveau. Maar de uitstoot van stikstof gaat naar beneden met 30%. We geven een enorme boost aan circulariteit. We sluiten de stikstofkringloop door het vermijden van importen van soja. We reduceren CO2-footprint van de hele sector. En dat allemaal terwijl de boer meer geld verdient. Ze zeggen wel eens dat het gras groener is bij de buren, maar dat is helemaal niet zo. Want als je het Grassa-proces toepast op het gras, dan is het gras overal groen. Dankjewel, Rix. Hoe ging het? Nou, prima. Ja, het is altijd even wennen, hè? Tenminste, ik heb dat ook altijd. De jury zit klaar voor jouw vragen. En volgens mij is niemand meer dan Ton. Jij hebt een aantal vragen voor Rix, klopt dat? Minimaal 1 vraag. Minimaal 1 vraag, goed. Jullie zijn de stap aan het maken van feed naar food. Hè? En dat past natuurlijk in de hele eiwittransitie. Ja. Ik vroeg me af hoe ver jullie zijn in die stappen als het gaat over transitie naar food. Of die stappen naar food. En welke ontwikkelstappen je nog moet doorlopen. Dat is een hele vraag die past heel mooi. Want gisteren hebben we namelijk een partnership aangekondigd met Schouten Foods voor het ontwikkelen van graseiwit in vleesvervangers. Nou, waar staan we? We staan echt nog aan de vooravond van het onderzoek. Graseiwit mag ook nog niet toegepast worden in humane voeding. Daar moet nog een novel food proces voor doorlopen worden. En die partnership met Schouten die gaat ervoor zorgen dat we de juiste dingen indienen, zodat het heel snel kan gaan lopen. Er zitten geen antinutritionele zaken in gras, dus het zou snel moeten lopen. Maar ja, het is een proces van een jaar of 2, 3 om dat te doorlopen. Mooi. Iemand anders van de jury die zegt van, goh, ik heb zijn initiatief, of het Grassa-initiatief doorgelezen, maar nu staat hij hier. Nou, wil ik dit toch vragen, hè? Dat tot leven komen wellicht. Nou ja, het is meer de wetgeving. Dus je zegt van het is er nog niet. Is dat een stuk van de wetgeving, zoals met insecten die nu ook van feed naar food gaan? Is dat eenzelfde soort wetgeving? Of is het meer van het moet gewoon getest worden op veiligheid, zoals elk ander voedingsproduct zou moeten getest worden? In feite beide. Dus, het is een proces wat doorlopen moet worden voor elk nieuw voedselingrediënt. Oké. Ik ben benieuwd. Ja.
Ze zijn benieuwd, Rieks. Heel fijn. Ik ook. Ik ook. Dankjewel voor je pitch en wie weet tot straks. Oké, dank je. Dankjewel. We gaan door naar de nieuwe nominaties. Groente- en Fruitbrigade verzamelt groente en fruit en distribueert aan voedselbanken in Limburg. Zo redden we groente en fruit van verspilling en dragen we bij aan een gezonder voedselaanbod voor de mensen die dat hard nodig hebben. Van de organische reststroom uit het telen van paprika's maken we duurzame bouwpanelen. Zo komt er geen CO2 vrij. De platen kunnen binnenshuis worden gebruikt en bijvoorbeeld ook voor meubels. Het materiaal is volledig herbruikbaar. Bewoners van Heerlen en omliggende gemeenten kunnen gratis materialen krijgen uit de herinrichting van het burgemeester van Grunsvenplein. Denk bijvoorbeeld aan het bestratingsmateriaal of straatmeubilair dat ze hoogwaardig kunnen hergebruiken in hun eigen tuin of bij verenigingen. Maak je klaar voor niemand minder dan Jurren Behagen namens Arapaha. Hoi, ik ben Tina. Ik werk als Circular Product Manager bij Arapaha. Bij Arapaha willen we een duurzame levensstijl mogelijk maken in balans met ons planeet. Daarom ontwerpen en maken wij producten met 3 kenmerken. Aantrekkelijk en duurzaam design met een zo laag mogelijke carbon footprint, waarbij alle materialen opnieuw gebruikt worden. Wat uniek is, dat we daarvoor biobased materialen gebruiken die makkelijk te recyclen zijn. Met behulp van een digitaal productpaspoort motiveren we de consument om aan het einde van de levensduur van het product het weer naar ons te sturen. Op die manier kunnen we samen met onze regionale partners steeds nieuwe producten met een lokaal karakter maken op basis van oude producten. Goedemiddag, Jurren Behagen van Arapaha. Arapaha is ontstaan uit een soort onvrede aan één kant, dat we onze aarde snel opmaken, alle grondstoffen. En aan de andere kant het inzicht dat we gewoon op een hele nieuwe manier producten kunnen ontwikkelen, waarbij we zeg maar een eeuwige loop kunnen creëren. Met dat inzicht zijn we aan de gang gegaan en hebben we nagedacht hoe we complete interieurs kunnen ontwikkelen, waarbij zeg maar, en dan moeten we denken aan vloerkleden, aan meubels, aan kleding, aan gordijnen, alle mogelijke accessoires die gemaakt kunnen worden op basis van een grondstof die binnen een jaar groeit, binnen een groeiseizoen. En die dan de eigenschappen hebben die een consument van kan verwachten. Zowel qua esthetica als qua functionaliteit. Dus in feite moet elke vorm van inrichting mogelijk zijn met dit soort concepten. Dat heeft ertoe geleid dus dat we gewoon aan de gang zijn gegaan en gewoon ook gekeken hebben van zijn de materialen ook daadwerkelijk niet alleen maar snel groeiend met een opslag van CO2, maar kunnen we die ook later in een aftankfase opnieuw inzetten. En dat is gelukt. Vandaag de dag is elk product wat van ons op de markt komt zo ontwikkeld dat zowel het materiaal als het ontwerp zodanig is dat we het gewoon terug kunnen nemen. Want wij verplichten ons om ook elk product terug te nemen en dan volledig moleculair te recyclen. En de hele loop die hebben we intussen al gedaan. En we kunnen tegenwoordig gewoon zeggen van dat elk product van ons volledig recyclebaar is en ook dat wij ook de verantwoordelijkheid nemen om het te recyclen. Dankjewel, Jurren. Je mag nog een microfoon nog even bij je houden, want je krijgt nog een aantal vragen. Hans, volgens mij had jij een aantal vragen. Ja, dankjewel voor de pitch. Mooie persoonlijke drijfveer om hiermee aan de slag te gaan. Waar ik eigenlijk benieuwd naar ben, van, je hebt het over biobased materials die je gebruikt. Waar moet ik dan aan denken en hoe kom je aan je grondstoffen? Waar begint het? Op dit moment zijn de grondstoffen voornamelijk gebaseerd op basis van suikerriet en mais. En het is een polymelkzuur die wij met name inzetten. Maar ontwikkelingen zoals een PHA die uit afvalwater gewonnen wordt, is bij ons zeg maar, op de radar. En we weten ook dus dat we de biopolymeren op den duur ook op basis van algen kunnen maken of van reststromen uit de voedingsindustrie.
Dus dat is nog toekomstmuziek, maar daar gaan we naartoe. Dus ons streven is erbij, dus dat we gewoon een soort balans krijgen tussen zeg maar de voedingsindustrie en het gebruik van materialen. En zonder dat daar zeg maar een inbalans ontstaat. Ja. Okay. Ik zag ook in de documentatie ter voorbereiding. Hè, je hebt die eerste producten heb je al, hè, als het gaat over kleding. We zien ook voorbeelden van tassen en dergelijke. Ja. Wat ik altijd heel spannend vind, van hoe ga je dat nou vermarkten in de markt? Hè? Hoe kom je bij die consument uit en hoe ga je nou die consument verleiden om dit bijzondere product eigenlijk aan te schaffen in plaats van de normale conventionele kleding of tassen die je overal kunt kopen? Daar zit een soort stappenplan in. En uiteraard, wij verwachten niet dat de consument het meteen gaat omarmen. Want je moet eerst begrijpen wat het dorp is en wat het dorp kan. Wat wij gewoon doen is bijvoorbeeld bij sportkleding, dat we dan samenwerken met sportclubs of met sponsors, zoals de Rabobank. En waarbij we gewoon echt het hele verhaal gewoon bij de sportwereld introduceren via een sponsoring. En dat is zeg maar iets wat we dit jaar gewoon doen. Aan de andere kant is het zo dus dat we gewoon bijvoorbeeld met vloerkleden werken we met bestaande bedrijven die ons concept omarmen. En dan is het gewoon een soort Arapa Inside. En die herken je dat de onderkant altijd een bepaalde kleur heeft. En die bedrijven die vermarkten het product binnen hun eigen circuit. Er zijn producten die wij zelf vermarkten. Dat gaat via een webshop, een eigen webshop. Of wij leveren aan een aantal geselecteerde detailhandels. Ja. Misschien mag ik nog een Hollandse vraag stellen, ter afronding. Ja, ter afronding graag. De kostprijs van het product. Als je kijkt naar de traditionele producten en de producten van Arapa. Je moet denken, als je het met een conventionele kunststof vergelijkt, dan zit je ongeveer factor 2 qua grondstof in. Dus een factor 2 duurder. Maar wat we ook doen is, we kijken gewoon heel gericht naar welk type product wij in de markt zetten. En het moet een product zijn in deze fase, met een hele hoge emotionele binding. Dus voor een consument moet het zeg maar, echt een waardevol product zijn, waardoor zeg maar, de hogere materiaalprijs geaccepteerd wordt. Maar als je gewoon kijkt naar bijvoorbeeld een vloerkleed, die worden op dit moment ergens tussen de 500 en 1000 euro in de markt gezet. Nou, daar kunnen we heel goed aan voldoen. Okay. Dus dat is geen enkel probleem. Bij kleding zitten we iets hoger, maar daar zit het verhaal aan vast. Ja, oké. Dankjewel. Dankjewel Jurren voor jouw toelichting. Dankjewel. Graag gedaan. En we gaan over naar een interview. Hij heeft hem gevonden. Ja. Dames en heren, Rico van Kulu. Zeg ik goed, toch? Zeg ja. Goed, ja. Rico is de winnaar van vorig jaar van de juryprijs. En we hebben hem gevraagd van, goh, kom hier bij ons en deel je verhaal als het gaat over hoe nu verder als je met die check naar buiten wandelt. Dus Rico, misschien allereerst, jij kan het beste vertellen, wat doet Kulu? Wij hebben een technologie ontwikkeld waardoor wij meubels kunnen spuiten in plaats van bekleden. En het heeft een aantal technische voordelen, onder andere dat we het van reststromen maken. Dus wij pakken gerecyclede wijnkurken, leerafval van de Brabantse leerindustrie, jeansafval. En daar maken we bekledingen mee met een speciale spuittechniek. En omdat we het spuiten in plaats van bekleden, komt er minder afval vrij bij de productie van het meubel op zich. En daarna is het weer makkelijk circulair in te zetten. Dus repareren is opschuren, nieuw laagje erop spuiten en je meubel is weer zo goed als nieuw. Je kan heel goed refurbishen. Dus stel deze mooie stoelen hier zijn versleten, dan kunnen wij die terughalen, spuiten we een nieuw laagje erop en dan alsof het niks is. Ja, alsof het niks is. En klopt het dat het ook alleen op high-end gericht is of is dat niet helemaal? Dat is niet specifiek wat het doel, maar wat we wel hebben gedaan is in de beginfase gezegd, oké, we gaan mooie high-end design spullen maken als startpunt om te laten zien dat circulair en duurzaam mooi, sexy, cool kan zijn. In plaats van een beetje van dat geitenwolle sokkenachtige idee. Moet wel iets chics. En in die industrie waar we zitten, esthetisch gezien moet het gewoon helemaal kloppen. Ja. En dan komen wij nog eroverheen en zeggen we en het is duurzaam en het is circulair en het is biobased en heel de reuten met uit. En toen stond je hier vorig jaar en toen ging je naar huis. Wat heb je met die 3000 euro gedaan en de ondersteuning? Ja, wij investeren eigenlijk alles wat er binnenkomt, investeren we in doorontwikkelen. Dus we hebben de biobased binder, dus de hoeveelheid
Biobased content hebben we verhoogd. Ja. We hebben een meubelspray gelanceerd die ook weer helemaal biobased is om voor vlekken en dergelijke te beschermen. We zijn naar Milaan toe geweest om daar ook het product en de techniek verder allemaal van die te promoten. 3000 euro? Ja, niet allemaal van die 3000. Daar hebben we zelf nog wat geld bij gedaan. Oké. Naar India geweest om met de leerindustrie daar te kijken hoe we onze techniek bijvoorbeeld internationaal in kunnen zetten, zodat zij met hun afvalstromen bijvoorbeeld producten gaan maken. De Brightland Awards hebben we nog in ontvangst mogen nemen. Ook nog, ja, hier in mooie Limburg, dus het gaat heel goed. Ik wou net zeggen, dus naast investering in materiaal, in reizen, kan ik me ook voorstellen dat het ook op emotioneel vlak heeft het ook een erkenning, toch? Dat je bedrijf op deze manier Ja, dat is gewoon heel mooi dat je ziet dat na heel veel jaren hard werken, ploeteren, mensen overtuigen, instanties overtuigen, dat je nu ziet dat er dan en een stukje erkenning komt van mensen die er ook verstand van hebben en een stukje erkenning in al het prijzengeld wat eraan vastzit. Ja. En het geeft ook gewoon qua promotie een goede extra swing aan je bedrijf. Dus daar blijven we doorpakken en weer circulair doorgaan. En heb je nog een tip of een advies voor degene die of de publieksprijs of de juryprijs wint? Waar kan zij zich op verheugen? Ik zou zeggen, zorg in ieder geval dat je die promotie goed aanpakt. Dus overal zorgen, persberichten uitsturen, zorgen dat mensen ook horen dat je zo'n prijs hebt gewonnen en dat je die erkenning krijgt. Ervan genieten en zoals altijd bij de circulaire innovators, blijven doorgaan en blijven doen. Blijven doorgaan. Dankjewel Rieke voor je komst en succes. Dankjewel. Jullie ook. We gaan door naar... ja, dat mag ook echt geklapt worden. Soms gaat dat dan toch even mis. We gaan door naar de 4e pitch. Alleen is deze persoon helaas ziek. Dus we gaan kijken of we digitaal met hem kunnen schakelen. Maar ik krijg ook in mijn ooghoek een seintje. Dus daar ga ik toch gewoon even naar kijken. Er komt als eerst nog een compilatie. Want deze persoon die schakelt denk ik iets later in. Op naar de volgende video. Jaarlijks worden er miljoenen, maar deels recyclebare plastic plantenbakken geïmporteerd. De duurzame Metal Flowerbox is van gerecycled metaal en daarmee zelf oneindig recyclebaar. Ook produceren we de bakken lokaal, waardoor de milieu-impact van het transport minimaal is. Egremplar staat voor Enabling Greasy Mixed Plastics Recycling. Met deze technologie kunnen we gemengde kunststoffen, die vies en vet zijn, wassen en sorteren. Op deze manier kan het plastic worden gerecycled en opnieuw worden gebruikt in hoogwaardige toepassingen. Remade in Holland. Gebruikte apparaten en onderdelen maken we weer als nieuw. En het liefst nog beter door middel van remanufacturing. Zo wordt er minder weggegooid en daalt de consumptie van nieuwe producten en componenten. Een hele simpele, maar effectieve manier om circulair te worden. En wij gaan door naar de volgende pitch. Namens Greenholz zijn hier vandaag aanwezig Tim Mullens en Geert Vonke. Hoi, ik ben Geert. Hey, ik ben Tim. En wij zijn Greenholz. En Greenholz maakt klimgrepen. Klimgrepen voor hun klimhallen. Klimhallen zoals Ivy Climbing in Sittard. Wereldwijd worden per jaar 40 miljoen klimgrepen geproduceerd. 40 miljoen van deze. En die zijn uiteindelijk allemaal afval. Onze klimgrepen worden juist gemaakt van afval en zijn 100% recyclebaar. Unieke grondstof, unieke productiemethode en een zeer unieke oppervlaktestructuur voor het spuitgietproces. Gemaakt en bedacht voor klimgrepen, maar zeker ook toepasbaar in andere producten, binnen of buiten de sport. Dus, Greenholz! Ja, welkom in de wondere wereld van het sportklimmen. Een van de snelst groeiende sporten wereldwijd. Sinds vorig jaar in Tokio Olympisch, zal het ook zijn in Parijs, volgend jaar zomer en daarna in Los Angeles. Vraag aan jullie is, heeft er iemand alles aan een klimmuur gehangen? Kijk eens aan, dat zijn er al 3. Dit zijn de grepen, hè. Ooit is afgevraagd waar die van worden gemaakt. Het zijn hele mooie producten, maar uiteindelijk is het gewoon afval. Ja, en dat probleem van dat afval, dat hebben wij opgelost. Nou ja, en zoals net al gezegd in het filmpje, 5 jaar geleden is dat inmiddels, werden al meer dan 40 miljoen klimgrepen wereldwijd gemaakt. En het is een sterk groeiende sport. Ja,
recent artikel vorige week. In Frankrijk vorig jaar alleen al werden 7 miljoen klimgrepen weggegooid. Dus hoeveel er dat wereldwijd zijn is even gissen, maar het zijn er heel veel. Ja, wij hebben 5 jaar onderzoek gedaan samen met 10 partijen en 140 studenten hebben in die 5 jaar met ons meegewerkt om ons doel te bereiken. Ja, en het mooie is ook nog, die grepen worden ook nog gemaakt van afval. Dus wij halen onze grondstoffen uit de reststromen van de industrie. Ja, en Greenholz is dus zelf dan verantwoordelijk voor een radicale verandering in de klimgrepenwereld, zodat we hier ook in deze duurzame sport duurzame grepen gaan hebben. Ja, ik ben Tim Mullens, ik ben medeoprichter van Greenholz en ik onderneem in de sport- en innovatiewereld. Ik ben Geert Vonken, ik ben ook eigenaar van klimcentrum in Sittard, Ivy Climbing. Ja, we gaan snel aan de tijd tikt. De grootste uitdaging wat we hebben opgelost, we hebben 4 jaar industrieel onderzoek gedaan, is we kunnen variëren van vorm tijdens het productieproces in een spuitgietproces. En we hebben een hele grove oppervlaktestructuur weten aan te brengen. Ja, die oppervlaktestructuur, dat was een hele grote uitdaging, want in de spuitgietwereld is dit enorm grof en eigenlijk onmogelijk. Nou, blijkbaar is het dus wel mogelijk, want we hebben het hier. Ja, goed, en deze greep is daarbij 100% recyclebaar. Ja, aan het einde van het leven kunnen we ze in de shredder, we maken granulaat en we hebben weer nieuwe grondstof. Dankjewel. Tim en Geert, ik kom tussen jullie in staan, bedacht ik me. Leek me wel gezellig. We richten ons tot de jury en in het bijzonder tot Maurice. Ja, brand los. Heb ik goed begrepen dat jullie al 40 miljoen grepen hebben verkocht? Nee, dat hebben we niet. Nou, het was allemaal zo. Gaat Ik dacht goed dat jij dan. dat zei. Ja. Ja. Nee, je mag de microfoon inderdaad goed onder je... Ja. 5 jaar geleden werden er al meer dan 40 miljoen grepen wereldwijd gemaakt. Oké. Ja, en die sport is sterk groeiend. Dus, ja, dus er was een wereldwijde markt. Ja. En jullie hebben daar denk ik interesse in om die te betreden. Hoe willen jullie dat organiseren? Nou, we hebben onze strategie aangepast, maar we zijn nu al in gesprek met 3 grote producenten. Dus we gaan produceren voor andere merken. We zetten zelf geen salesapparaat op of een marketingapparaat. Dus wij worden een producent van klimgrepen voor andere merken. Ja, oké. Dankjewel. En de logistiek, want de productie vindt dan hier lokaal plaats. Hoe gaan jullie die logistiek regelen? Hoe wordt dat aangepakt? Is op bestelling. Dus we produceren grote partijen. Dus we hebben recentelijk een aanvraag gekregen voor 10.000 grepen te maken. En die worden dan uitgeleverd. Ja. Oké, dankjewel. Andere juryleden nog. Ik zie allemaal handjes omhoog. Nancy, om met jou te beginnen. Ja, ik heb eigenlijk meer een vraag over de productlevensduur. Dus circulariteit is en het verlengen van de productlevensduur en ook de recyclebaarheid van de grepen zelf. Gaan ze ook langer mee of hetzelfde op zijn minst? Of... Ja, dit is vergelijkbaar, maar het ligt er ook een beetje aan welke productgroep in de bestaande producten je hebt en hoe ze gebruikt worden. Er is sowieso niet één ding te zeggen over levensduur. Dat heeft te maken met type gebruik, soort grondstof, want er zijn nog wel wat variaties in grondstof die tegenwoordig gebruikt worden in de huidige klimgrepen. En daarbij hangt het er ook nog van af van wat vind ik als klimcentrum nog acceptabel om in mijn wand te schroeven. Want ik heb klimcentra gezien waar grepen in de wand zitten die ik in Sittard in het klimcentrum absoluut niet tolereer in de klimwand. Okay. Laatste vraag van toch een van de twee dan. Zijn jullie ook van plan om gebruikte klimgrepen opnieuw in te nemen? Ja, zeker. Ja. Zeker. We hebben een circulair product, maar we bieden ook een circulair businessmodel aan. Dus het is, daar hebben we een constructie voor bedacht, financieel, om het aantrekkelijk te maken voor onze klanten, om ze weer terug in te leveren bij ons. Wij hebben onze initiële investering al terugverdiend. Onze marges blijven hetzelfde en wij kunnen 40% korting geven op de tweede koop. Dus daar is over nagedacht. En misschien ook nog wel belangrijk om te benoemen, dus deze innovatie is nu bedoeld voor klimgrepen, maar het is ook zeer zeker toepasbaar in andere producten, diensten. Nou, kijk maar, bijvoorbeeld zoals deze. Dat hebben jullie ook mooi gedaan, toch? Ja, zeker. Dankjewel, Tim en Geert. Dankjewel. Yep. We gaan door naar de volgende pitch. Zonnepanelen zijn booming, dat is onderhand wel bekend. Maar de huidige generatie zonnepanelen van glas en aluminium eindigen meestal uiteindelijk in het asfalt. Je kunt er weinig mee. Bij Solart zijn we 5 jaar geleden begonnen om dat anders te doen.
paneel is gemaakt van kunststoffen. Hier zie je de korrels die daar aan de grondslag liggen. Die zijn ofwel afkomstig uit de gerecyclede plastic stroom of biogrondstoffen. Vervolgens maken we daar een plaat van, zoals je hier ziet. Hier zie je dan uiteindelijk het zonnepaneel zoals wij dat vanaf komende zomer gaan leveren. Volledig lichtgewicht, geen glas en geen aluminium. En het mooie van ons product is dat we aan het einde van de levensduur de verschillende lagen van elkaar kunnen scheiden. Dit is bij gewone zonnepanelen niet mogelijk. Gerard, goedemiddag. Kan je ons horen? Wij kunnen jou nog niet, maar er wordt aan gewerkt, hoor ik al. Ja, ik hoop dat het nu wel. Ja, yes, je bent er. Allereerst, wat jammer dat je er niet bent, maar ik begrijp dat je door ziekte bent geveld. Wat goed dat je dan alsnog op deze manier eventjes live kunt inkomen. Ja, Gerard, ik zou graag vragen, jouw pitch. Kan je deze op deze manier doen? Ja, een excuus daarvoor. Is ik oké. zag net het filmpje van mijn collega Jan, onze CEO. Een aantal punten die ik benoem zijn nog een herhaling daarvan. Om te beginnen, zon-PV is eigenlijk nu wereldwijd de goedkoopste manier om energie op te wekken. En ook nog duurzaam ook. En zonnepanelen zijn ook om die reden nu verwikkeld in een exponentiële groeifase. Maar er zijn een aantal best grote en niet goed al onbekende nadelen aan verbonden. En circulariteit is daar eigenlijk met stip toch wel op één. En als je daarover na gaat denken en gaat rekenen, dat is een hele makkelijke som, dan ben je er al snel achter dat je in 2035, 2040 met de wereldwijde zonnepanelen die dan terugkomen uit de markt, een baan om de aarde kan maken van 40.000 kilometer rond de evenaar van 100 meter breed, jaarlijks. En als je weet dat nu de manier van circuleren meer komt op dumpen, verbranden en onder het asfalt stoppen, dan hebben we daar echt een groot probleem. Verder heeft koolstofuitstoot van het productieproces van zonnepanelen is ook groot. En als je ook daaraan gaat rekenen, in 2030 ongeveer, bij deze groei haalt de wereldwijde solar-industrie de wereldwijde aluminiumindustrie in qua uitstoot. En dat komt vooral omdat we de zonnepanelen nu uit Azië halen, waar de uitstoot vele malen groter is. Dan hebben de zonnepanelen die nu gemaakt worden vrijwel allemaal het toxische PFAS aan boord. Een eeuwige chemical, zoals dat heet. Die is slecht voor mens en milieu en die vergaat dus eigenlijk niet. En last but not least, het gewicht van zonnepanelen met glas aluminium maakt dat de helft van de daken in ons land, dat is onderzocht, eigenlijk niet belegd kan worden met zonnepanelen vanwege het gewicht dat op het dak erbij komt. Dankjewel, Gerard. Ja, ik realiseer me, je hebt de 2 minuten natuurlijk niet in beeld. Wij wel, dus helaas zijn we aan de 2 minuten van jouw pitch. Maar goed, we hebben niemand minder dan Nancy die nog een aantal vragen gaat stellen aan jou om jouw verhaal nog... Mag ik één zin toevoegen? Dat is dat wij al die problemen hebben opgelost. Oh, oké. Dat is wel een hele belangrijke. Nancy, wat zijn jouw vragen aan Gerard? Ja, heel interessant natuurlijk, jullie innovatie. Maar jullie claimen ook in de informatie die wij hebben gekregen dat jullie het meest duurzame paneel ter wereld zijn. Dus mijn vraag is weer, hebben jullie daar een analyse over gedaan? En wat is het meest circulaire aspect dan ook van jullie paneel dan? Dus hebben jullie die berekening gemaakt? Zeker. We hebben die berekening gedaan, maar belangrijker is dat certificerende instanties dat ook hebben gedaan. In Nederland is dat de Nationale Milieudatabase die daar registratie doet. En daar zijn wij officieel sinds vorige week, wat dat betreft mooie timing, gecertificeerd. En in de database opgenomen en zijn wij 40% beter dan het beste paneel wat daarin zat. En niet alleen in Nederland, maar ook in Frankrijk hebben we hetzelfde certificaat. Dus wij zijn er zeker van dat vooralsnog onze berekeningen echt onderbouwen. Dat we de beste footprint in de wereld hebben met de opzet van ons paneel.
En dan als je kijkt naar de aspecten van circulariteit. Het gaat dus om recycling, maar ook lichter. Dus minder materiaal, maar gaat het ook om de productlevensduur. Wordt die ook in die certificering meegenomen? Dat de panelen langer meegaan? Klopt. In die zin dat panelen die bijvoorbeeld maar 10 jaar zouden meegaan, hebben natuurlijk daardoor per kilowattuur een hoge footprint die ze gaan opwekken. En bij ons is de levensduur, dit hebben we ook samen met Sebik als kunststofgigant ontwikkeld in Limburg. Die hebben gegarandeerd dezelfde levensduur als standaard zonnepanelen. En zoals de collega daarnet in het filmpje probeerde te tonen in het kort, hebben we echt bewezen met een Frans bedrijf in Grenoble dat de panelen volledig kunnen worden uit elkaar gehaald. En dat de onderdelen dermate schoon blijven daarbij, dat je met weinig moeite ze weer kan inzetten in de bestaande supply chain voor een nieuw zonnepaneel. Oké, er is nog ruimte voor 1 vraag. Is er iemand die nog iets van Gerard wil weten? Tom? Ja. Het gaat vaak natuurlijk bij circulariteit om de cirkel te sluiten. Hè. En ik vroeg me ook af, gaan jullie nou zelf dat hele proces retourstromen organiseren of hoe gaan jullie dat vormgeven? Sebik heeft zelf een fabriek in aanbouw die zo goed als af is. Die Plastic Energy samen met Plastic Energy in Sittard geleen. En die is binnenkort aan oplevering toe. Overigens kunnen de plastics die zij daar recycleren ook meteen als grondstof dienen voor ons paneel, zonder kwaliteitsproblemen. Maar wij kunnen daar de kunststoffen terug gaan inleveren. Daar zijn we natuurlijk voor in gesprek met ze om dat te gaan organiseren. En de celletdeel, dat is ook een heel waardevol onderdeel, want er zit ook zilver tussen en koper naast het silicium. Dat kunnen we in gaan leveren via dat Rosi Solar, nu nog in Frankrijk, maar die zijn in Noord-Rijn-Westfalen met de fabriek bezig. En dat maakt dus ook de supply chain voor retourstromen erg kort. En zij organiseren dat de silicium en zilver teruggaan naar de metaalverwerkende fabrieken voor zonnepanelen. Oké, nou er wordt hier druk instemmend geknikt. Dankjewel Gerard voor jouw aanwezigheid en beterschap. En wie weet, misschien tot straks. Dankjewel. Succes. Ja, dankjewel. We maken ons op voor de laatste pitch en ook deze zal niet live zijn, maar dat zal een video zijn van Block Materials namens Errol Utslan. Een pitch in 2 minuten. We gaan het meemaken. Laten we beginnen door me voor te stellen. Mijn naam is Errol Utslan en ik ben oprichter van Block Materials. Wij zijn in ieder geval verheugd dat we genomineerd zijn voor de eerste prijs door de Limburgse werkgeversorganisatie voor ons innovatieve gebruik van data in de bouw. Want wij maken de bouw circulair en hopen daarmee in ieder geval een goede ambassadeur te zijn. Door onze data in te zetten kunnen wij bouwprojecten aanbieden aan onze klanten die daarmee niet alleen geld en tijd besparen, maar de CO2-impact ook kan verminderen daardoor in de bouw. Bedenk even dat alle bestaande gebouwen eigenlijk voor ons goudmijnen zijn die vol zitten met materialen en die eigenlijk alleen nog maar op een goede manier gedemonteerd en ingezet hoeven te worden om die hergebruikswaarde te laten stijgen. Wij geloven namelijk dat het proces van materiaalhergebruik zo economisch en breed mogelijk ingezet moet worden met gebruikmakend van de juiste tools, van de juiste datatools om de effectiviteit te maximaliseren. En dat hebben wij gedaan door de blockchain-technologie te introduceren of te gebruiken eerder en daar een infrastructuur voor ontwikkeld hebben waarbij we economische en juridische handvaten gegeven hebben om eigendomsrechten toe te kennen aan die materialen. Met andere woorden, wij brengen de toekomstige circulaire waarde van materialen in bestaand vastgoed naar het heden toe. En misschien nog anders gezegd, eigenlijk creëren we statiegeld voor de circulaire waarde van de materialen die nu nog in de gebouwen zitten en ooit vrijkomen. Dus hoe beter je er nu voor zorgt, hoe meer geld je daarvoor krijgt. En dat vraagt om nieuwe specialisten in de bouw. En daar kunt u voor zorgen door op ons te stemmen. En dan zorgen wij dat we met het geld innovatie toepassen door samen te werken met de Hogeschool Zuid aan een nieuwe minor in de circulaire bouw. Want data is essentie en zo houden we en het talent hier in deze regio en we zorgen voor een betere leef- en woonomgeving. Dankjewel ook Block Materials. Fijn dat je deze video ook kon insturen. En dames en heren thuis, we zijn rond. Dat betekent dat we alle nominaties hebben gezien en dat het tijd is voor de jury om in beraad te gaan.
Ja, en zoals eerder al aangekondigd bij de start van deze bijeenkomst, is het tijd om te stemmen. En hoe gaan we dat doen? We gaan dat doen via www.menti.com. De inlogcode staat als het goed is ook bij u in het scherm in de chat, maar ik herhaal hem even, dat is 3106848. 3106848. Dus ga maar eens even kijken. Wat heb je vanmiddag gezien, gehoord? Zijn het de mensen die hier waren? Zijn het de nominaties die op je scherm verschijnen? Is het de vriend of vriendin die naast je zit waarvan je zegt, ik ga op jouw plan stemmen? Hoe dan ook, het is van belang, breng die stem uit. Want die publieksprijs en die juryprijs, kijkend naar Rico, kan veel deuren openzetten, kan net dat extra zetje geven om jouw dienst, product verder te helpen. Dus ga vooral lekker stemmen. En in de tussentijd, en dan kijk ik even naar de regie, hebben wij volgens mij contact met onze spreker. En hij heeft een prachtige presentatie voorbereid die hij zo dadelijk aan jullie zal toelichten. Dus aan mij de eer om hem aan te kondigen. En ik zie hem in mijn scherm verschijnen rechts. Een applaus vanuit mij, Dennis, maar ook vanuit alle mensen thuis. Dennis Aarsen, Business Development Manager van RWE en projectdirecteur van Furec. The stage is yours, Dennis. Nou, dankjewel voor deze aankondiging en voor de mogelijkheid om Furec bij u te presenteren op dit geweldige event. Ik weet niet of iemand van u al bekend is met Furec, omdat het af en toe best wel eens in de pers verschijnt. Maar ik zou u graag willen meenemen in het innovatieve project wat RWE sinds 2016 aan het ontwikkelen is. Furec, een grondstoffenplatform voor de chemische sector. Ik probeer even naar de volgende sheet te gaan. Even kijken of dat lukt. Zo, ja. Eigenlijk is dit de infographic die we hebben samengesteld om samen te vatten wat het project precies behelst. Zoals jullie misschien weten, gaat het huishoudelijk afval uit Limburg op dit moment naar Drenthe om daar verbrand te worden. En wij hadden het idee dat dat op een betere manier gestalte zou kunnen krijgen door iets nuttigs te doen met het huishoudelijk afval wat nu nog wordt verbrand. Wij hebben het idee om met Furec vanuit de afval uit de grijze container waterstof te maken en ook CO2, benodigen bouwstenen voor de chemische industrie op Gemmelot. En daarmee besparen wij jaarlijks 280 miljoen kuub aardgas, omdat dat aardgas op dit moment nog wordt gebruikt om daar grijze waterstof van te maken die op Gemmelot nodig is. En daarmee kunnen we ook 400 kiloton aan CO2 besparen per jaar, wat een enorme bijdrage is aan de doelstellingen die Limburg, maar ook Nederland heeft. En dankzij Furec kan de industrie duurzamere producten maken, omdat wij ze met circulaire grondstoffen voorzien. Als je dan in detail gaat kijken, wat is Furec precies? Dan zijn er een aantal stappen die wij gaan ondernemen. En feitelijk gaan wij het project op 2 locaties realiseren. Als u naar het middelste plaatje kijkt, dan start eigenlijk het proces bij de grijze container. Nu rijden er nog allerlei afvaldiensten door de straten in Limburg om dat afval op te halen en via transporthubs over te brengen naar Drenthe waar het verbrand wordt. Wij willen eigenlijk met dat huishoudelijk afval wat uit Limburg komt, willen wij iets anders gaan doen. Dus wij willen dat transport naar onze eerste locatie, rechtsboven, brengen. En die voorzien wij in Burgenum, daar op het bedrijventerrein in Zevenelle, waar wij een afvalvoorbehandelingsfabriek gaan bouwen. Daarbij zullen wij alle bruikbare materialen die erin zitten eruit halen, zoals metalen, aluminiums, mineralen en glassen, waardoor er uiteindelijk een reststroom overblijft, die is gedroogd en samen wordt geperst tot korrels. Wij noemen dat SRF-pellets. En die korrels die zijn ongeveer 5 centimeter lang en 16 millimeter qua doorsnede. Die zullen per boot naar de haven van Stein worden gebracht. Dus in het plaatje ziet u hier nog vrachtwagens en boten, maar dat zal dus per boot gebeuren. Zullen die naar Stein worden vervoerd, waarbij wij een tweede fabriek gaan bouwen, waarbij die pellets worden verhit, waardoor ze makkelijk kunnen worden vermalen en we ze daarna in een vergasser zullen stoppen,
waarmee wij syngas kunnen produceren. En syngas is eigenlijk een verzamelgas waarin waterstof, CO en CO2 zitten, wat allemaal stromen zijn die op Gemmelot hard nodig zijn in de productieprocessen. Wij willen op Zevenelle 700.000 ton niet recyclebaar gemeentelijk afval ontvangen. Dat is meer dan het afval wat er in Limburg beschikbaar is. En de reden waarom het meer is omdat wij de kleinst mogelijke vergasser hebben gekozen, maar die toch deze hoeveelheid nodig heeft. Dus wij zullen ook afval uit de regio gaan halen. En dat is ook een van de redenen waarom wij ons op Zevenelle hebben gevestigd, omdat daar ook een haven aanwezig is. Met die materialen zorgen wij er dus voor dat er 700.000 ton aan moleculen niet worden verbrand en dus uit het systeem verdwijnen, maar die nuttig worden hergebruikt om uiteindelijk daar bijvoorbeeld waterstof van te maken, wat ongeveer een productie van 50.000 ton per jaar is. En als je dat vergelijkt met wat nu een behoorlijke hype is, elektrolyse, dan hebben we daar om diezelfde hoeveelheid waterstof te maken een 700 megawatt windpark op zee voor nodig en bijbehorende elektrolyseapparaten om diezelfde waterstofhoeveelheid te kunnen maken. Dus dit is een enorm groot project. We hebben het dan ook over een investering van meer dan 500 miljoen. Daarmee kunnen we dus 280 miljoen kuub aardgas besparen en 400.000 ton CO2 per jaar. En wij produceren 800.000 ton per jaar. En die kunnen wij gebruiken, ook voor de processen in Gemmelot. Maar die zouden wij ook kunnen opslaan in de Noordzee als daar behoefte aan is. Maar wij denken in eerste instantie dat er voldoende afzetmogelijkheden zijn op Gemmelot zelf. Nou, hoe gaat dat dan in zijn werk? Als het afval aankomt in Buggenum, dan zal dat worden gelost in een inpandige bunker op onderdruk, waardoor wij de overlast voor de omgeving kunnen minimaliseren. Overigens, de boten die wellicht zullen aankomen met gebaald afval, die zullen ook in een boothuis worden ontladen, ook op onderdruk, zodat er zo weinig mogelijk overlast voor de omgeving is. Wij gebruiken geen fossiele brandstoffen in ons proces, want de eerste stap die we daarna gaan plegen is dat we het afval gaan fijnmalen met een shredder. En nadat het is fijngemalen, kunnen we met magneten daar de metalen uithalen en die zullen worden afgezet naar bedrijven op Zevenelle of in de markt die daar behoefte aan hebben. Vervolgens wordt het afval gedroogd. Dat gebeurt met een elektrische warmtepomp die voorzien wordt van groene stroom, waarmee wij het vocht eruit halen. Vervolgens kunnen wij nog met magneten en met een andere techniek kunnen we de aluminiums eruit halen. Vervolgens hebben we een techniek om de kleine deeltjes van de grote deeltjes te scheiden. En wordt er nog een tweede verkleiningsstap toegepast, waarna het restant in de pallets die u op de pagina ziet bovenaan wordt geperst. Die pallets gaan in een silo en die gaan dan niet in de vrachtwagen, maar die gaan dan in de boot en die gaan naar Gemmelot. En dat betekent dat wij met de voorbewerking in Buggenum eigenlijk zorgen dat er reststromen weer de markt opkomen die bruikbaar zijn en er geen enkele reststroom alsnog naar de afvalverbrander toe moet. Het restant gaat namelijk naar de vergasser die op Gemmelot wordt gesitueerd om daar dus de benodigde waterstof en CO2 te produceren. Waarom vindt Gemmelot dit nou zo'n interessant project? Is omdat er op Gemmelot heel veel bedrijven zijn die precies die stromen nodig hebben die wij kunnen leveren. Je ziet hier een mooi chemisch plaatje waarin staat dat de grondstoffen die nodig zijn CO2, H2 is waterstof en N2 stikstof. Die worden gebruikt voor allerlei processen. Dat zijn basischemicaliën. Daar worden weer bijvoorbeeld ammoniak voor gemaakt, NH3. Wat weer benodigd is voor ureum, wat weer nodig is om melamine te maken. En melamine is bijvoorbeeld een stof die je kunt herkennen aan de toplaag van bureaus die wordt gebruikt. Daarnaast is het ook een grondstof voor kunstmest. OCI Nitrogen is een groot bedrijf wat is gevestigd op Gemmelot. Is een van onze launching customers, zoals dat mooi heet. Zij staan in de startblokken om waterstof van Vurec af te gaan nemen.
Wij zijn in gesprek ook met andere partijen op Gemmelot. Daar staan nu nog puntjes voor, maar hopelijk kunnen we die in de loop van dit jaar verder invullen. Omdat wij voorzien dat wij begin volgend jaar een investeringsbeslissing gaan nemen voor dit hele project. Daarmee is Limburg een aanjager van het ontsluiten van het enorme potentieel van de circulaire economie in het behalen van de klimaatdoelstellingen. RWE gelooft in dit project omdat RWE van mening is dat er zoveel mogelijk moleculen moeten worden gerecycled. En er zo min mogelijk fossiele brandstoffen moeten worden gebruikt in onze productieprocessen. RWE is daarom ook niet geïnteresseerd in één vuurrek, maar RWE ziet dit als een platform om verder uit te rollen binnen Nederland, maar ook in Europa. En daarmee is Limburg eigenlijk de bakermat van een waterstofeconomie en circulaire economie in de regio, waarmee restafval opnieuw waarde krijgt. En wel lokaal. Wij proberen dus het Limburgs afval te herwaarderen en te gebruiken om daar bouwstoffen van te maken voor de chemische industrie op Gemmelot. Iets wat heel hard nodig is om ook de werkgelegenheid van Gemmelot op langere termijn zeker te stellen. Gemmelot heeft de ambitie om de eerste circulaire hub van Europa te worden. En Zevenelle heeft als doel om de eerste circulaire grondstofhub te worden. En met Vuurrek kunnen wij een invulling geven aan die rol. Het project zorgt er naast het feit dat er geen reststromen of geen afval meer hoeft te worden verbrand. En de aardgas- en CO2-besparing, dus ook voor duurzame werkgelegenheid in de regio. En ook additionele OZB-inkomsten voor de gemeente. En daarbovenop synergieën voor toekomstige bedrijven die zich op Gemmelot willen vestigen. En dat is ook een mooie linkje met de innovatietop die we vandaag hebben. Is dat wij met deze ontwikkeling eigenlijk ook weer een grotere aanjager zijn voor de innovatie en het ontwikkelen van kennis op de campus in Limburg. Omdat wij graag willen dat allerlei innovaties die gestalte gaan krijgen, we willen gebruiken om ook onze reststromenfabriek verder te kunnen optimaliseren. Dus als er nieuwe technieken beschikbaar zijn waarmee we nog beter de moleculen kunnen benutten, dan willen wij daar graag naar kijken om te bezien of die een plek kunnen krijgen in Vuurrek. Zoals gezegd, een investeringsbeslissing staat op de planning voor 2024, waarmee wij het startsein zullen geven voor de bouw, waar wij denken in begin van 2027 volledig operationeel te zijn. Dat betekent dat wij voor de doelstellingen van 2030 ruim op tijd zijn. Leuk om te melden is dat ook de EU heeft gezien dat dit een ontwikkeling is die ze graag willen ondersteunen. Aangezien de EU Vuurrek een Innovation Fund Award van iets meer dan 100 miljoen heeft toegekend. Wat aangeeft dat de EU gelooft in dit concept, omdat het simpelweg een fantastische oplossing kan zijn voor iets nuttigs doen met afval, CO2 besparen en de circulaire en waterstofeconomie aanjagen. Dus wij hopen de primeur te kunnen zijn voor Limburg en daarmee ook voor Europa. Ik weet niet of er nog de mogelijkheid is om vragen of opmerkingen te stellen. Maar dit was eigenlijk in het kort een uiteenzetting van Vuurrek. Om ook de jury de tijd te geven om andere geweldige projecten te kunnen beoordelen die wellicht straks ook tot wasdom zullen kunnen komen. Dankjewel voor jullie aandacht. Dankjewel Dennis. Als het goed is heb ik jou nu weer in beeld. Bedankt voor deze prachtige presentaties. Ja, ik zou mezelf een beetje, hoe zeg je dat, een flater slaan als ik hele inhoudelijke vragen ga stellen. Maar ik krijg in grote lijnen mee waar het over gaat. En volgens mij rest me vooral nog om te zeggen, enorm gefeliciteerd met de investering. In ieder geval een gedeelte van het bedrag wat jullie hebben gekregen om dit project verder door te ontwikkelen. Helaas zijn op dit moment geen mogelijkheid meer voor vragen. Maar is er een website of iets waar mensen naartoe kunnen gaan als ze meer over dit project willen weten? Zeker, er is een website. Ik weet alleen om eerlijk gezegd te zijn niet de URL uit mijn hoofd. Maar als u op Google intikt Vuurrek en dan RWE Benelux, dan komt u op de website van RWE Benelux, waar Vuurrek op staat. Waar ook de mogelijkheid is om contact op te nemen.
Daar staat ook nog allerlei materiaal en persberichten staan daar die u kunt beraadslagen. En mochten er vragen of opmerkingen zijn, dan kunt u die tot ons richten. Oké, dank in ieder geval voor je tijd en aandacht, Dennis. Dankjewel. Graag gedaan, tot de volgende keer en nog een fijn event. Dankjewel. Als het goed is, heb je thuis kunnen genieten van deze presentatie. En inderdaad, voor alle inhoudelijke vragen, zoek vooral even op Vurek, RWE, Benelux en dan kom je een heel eind. Intussen is de jury weer gaan plaatsnemen hier. Jullie zien er redelijk vermoeid uit. Was het een vermoeid overleg? Was het een vermoeid overleg of was het makkelijk? Knokken. Moeilijk. Ja. Moeilijk. Nou, Nancy, dan zou ik willen vragen, kom lekker naast me staan en dan gaan we in eerste instantie de publieksprijs uitreiken. Want daar hebben jullie in die zin niet zoveel aan hoeven te doen. Want dat is het publiek natuurlijk wat daarop heeft gestemd. Maar jij hebt wel het antwoord in de envelop. Ja, maar ik wou toch heel even iedereen eventjes noemen. Want ja, dat is toch wel belangrijk. Ja, jij bedoelt de top 6. De top 6, ja. Ja, daar komen we straks op. Je mag eerst de publieksprijs. Ja, want er zit spanning alom Oké, te veel spanning. Te veel spanning, ja. Nou ja, het was een heel beraad, denk ik, ook in de achtergrond. Dus veel spannende dingen gebeurd in de achtergrond. Maar uiteindelijk is er een ver uitgesprongen. De publieksprijs is... Hebben we iets van roffel? Ik moet zelf roffelen, denk ik. Roffelen. Greenholz. Kijk, Greenholz. Gefeliciteerd. En een applausje mag inderdaad de cheque pakken. Ik zou zeggen, kom erbij, kom naar voren. Geert. En Tim, als ik me niet goed vergis, ga je te staan. Ja. Ja, mag in het midden ook. Oh, nou, jullie mogen de cheque vasthouden. Ik ga je in ieder geval eerst even een hand geven. Dat wordt altijd lastig. Van harte gefeliciteerd. Ja. Van harte gefeliciteerd. Gefeliciteerd, ja. Proficiat. En ik ga een microfoon voor jullie pakken. Want anders... Ja, dat is moeilijk, hè? Cheque vasthouden en microfoon. Ja. Het is maar goed dat jullie die dingen niet bij hebben. Ja, met z'n tweeën. Goed, Geert. Dan sta je hier te pitchen. Dan denk je misschien met de juryprijs ervan door te gaan. Wellicht kan dat nog. Maar het publiek heeft in ieder geval ook massaal op jullie gestemd. Een eerste reactie. Ja, fantastisch. Fantastisch. Heel leuk, ja zeker. En waar gaat die €1000 naartoe? Hebben jullie daar van tevoren al over nagedacht toen jullie hier naartoe kwamen? Nou, volgens mij is het vrij simpel. Gewoon aan de doorontwikkeling van waar we mee bezig zijn. Dus, nee, dan moet je iets heel spetterends zeggen. Dan zeg je ja, wat en? Maar sowieso doorontwikkeling. Ja, absoluut. En we hebben nog heel veel te doen om verder zoveel mogelijk klimgrepen op de markt te brengen. Ja. En vooral die hele grote vormvariëteit die wij aan moeten. Ja, daar moeten we echt volop inzetten en op investeren ook. Dus die €1000 zijn daar zeer welkom in. En welke ondersteuning, Tim, hoop jij eigenlijk te krijgen vanuit de partijen die we eerder genoemd hebben? Wat hoop je? Hoop je deuren open te gaan, bepaalde contactpersonen te spreken? Ja, innoveren, dat gebeurt altijd op de scheidslijn van bedrijven, kennis. Dus wij nodigen ook zeker mensen uit om mee te denken. Zoals ik al zei, de innovatie is toepasbaar in allerlei gebieden. Dus we nodigen iedereen uit om aan tafel te komen en kijken hoe we samen impact kunnen maken om de wereld een stukje duurzamer te maken. Hartstikke goed. Nancy, heb jij nog een laatste toevoeging die jij wil doen? Nou, we waren zelf ook zeer positief hierover. Dus ik ben heel blij dat jullie hiermee verder kunnen innoveren met deze mooie prijs. Dus heel veel succes. Ja, dankjewel. Ja? Heel veel succes en applaus voor Greenholz, Tim en Geert. Dankjewel. Ja. Yes. Ja, je mag de cheque meenemen en daar maken we straks nog een gezellige foto van. Goed. De juryprijs. Ja, en nu mag je zeker inderdaad de top 6 nog eventjes wat aanstippen. Want er zijn er veel voorbij gekomen. In chronologische volgorde. Eerst hadden we Green Roads. Dus dat was eigenlijk het ombouw van diesel tot elektrische apparatuur. Voor wegenbouw vooral. Daarna hadden we Grassa. Dat was eigenlijk allerlei innovaties met gras. Misschien ook zelfs voor menselijke consumptie, TZT. Daarna hadden we Arapa. Dus dat waren bio-based materials. In allerlei toepassingen eigenlijk. Greenholz hebben we zo net gezien, de circulaire klimgrepen.
Daarna hadden we SoLarge, dus dat waren circulaire zonnepanelen op allerlei vlakken. En daarna Block Materials, en dat was eigenlijk voor het gebruik van blockchain-technologieën in de bouw. Dus een hele lijst. Ja, heel mooie innovaties allemaal. Dus het was even knokken met de jury eigenlijk. Nou, niet letterlijk, maar het was wel even lastige. Het was even lastig hoor, want het waren allemaal heel mooie innovaties. Dus we zijn trots dat Limburg zoveel mooie innovaties op het gebied van circulariteit heeft. Maar iedereen denkt, wat praat zij nu allemaal? We willen gewoon weten wie heeft gewonnen. Precies. Roffel, roffel, roffel. SoLarge. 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 Hey. Alleen. Maar hoe doen we dit? Nou, hoe doen we dit? Wij gaan even contact maken. Kijken of we kunnen met Gerard, als ik me niet vergis, van SoLarge. En die gaan we in de studio halen. En in de tussentijd mag jij gewoon die fantastische... Ik ga de check in de tussentijd vasthouden. En ik haal even mijn... Ja, kijk, ik heb hem inderdaad ook nog erbij. Ja. En de vraag is inderdaad ook even van... Is Gerard nog van de partij? Of is die inmiddels ons een dekbed gekropen? Omdat hij niet helemaal fit was. Ja, je weet het niet. We wachten heel even af. En ondertussen krijg ik hier van allerlei signalen. En kijken we of dat we... Of we hem kunnen de inschakelen. muziek wordt zachter. Dus dat betekent vaak dat er dan... Nou goed, we wachten gewoon even totdat Gerard er is. Ik kijk ook nog wel even. Ja, we zijn druk bezig. €3000. Ja, het zijn wel. Wat mee gaan doen, vraag ik wou net zeggen, het zijn toch wel flinke bedragen. Hè? Rico vertelde net ook al wat hij daar voor een deel voor zijn organisatie mee heeft gedaan. Ja, en inderdaad, de vraag is wat Gerard ermee zou doen. Er is nog een hoop te innoveren op het gebied, dus we zullen het zien. Wat hoop je? Kleine vooruitblik al naar volgend jaar. Wat hoop je dan bijvoorbeeld dat SoLarge heeft doorontwikkeld? Ik denk ook die productlevensduur. Dus dat was denk ik het enige waar het misschien nog verder verbeterd kon worden. Die was gelijk ongeveer aan andere zonnepanelen. Dus wie weet kunnen ze daar nog iets op het gebied van productlevensduur doen. Dus ze zijn al lichter, circulair, recyclebaar, maar misschien ook de productlevensduur. Dus wie weet. En misschien is er wel iemand uit het netwerk van de partijen, onder andere vanuit de provincie of vanuit Keyport, die zegt van, goh, wij kunnen daarin nog een rol spelen. Ja. Ik heb het idee dat Gerard... nee, ik krijg helaas een nee. Ik krijg hem niet. Maar dat betekent niet dat Gerard volgens mij niet heel erg blij gaat zijn met deze €3000. We zullen hem na afloop contacten en deze cheque overhandigen en de woorden inderdaad aan hem meegeven. Dan rest mij eigenlijk niks meer dan de uitzending afronden. Nancy, bedankt. Jury, van hartelijk bedankt. Hopelijk tot volgend jaar met jullie kritische blik weer en allerlei prachtige innovaties die er weer voorbij gaan komen. En we hopen dat jullie thuis... Hey, Gerard! Tadaa. Maar zien we hem ook op het grote scherm? Gerard. Gerard, kun je ons goed zien en horen? Virtueel voor je zetten hier. Van harte gefeliciteerd. Je gaat naar huis met €3000. Geweldig, super. Een slecht begonnen dag voor mij die eindigt in deze mooie prijs. Wat een waardering. Sorry, ik kon je niet goed verstaan. Wat zei je? Ik zei dat deze dag privé van mij even slecht was begonnen met opstaan. Maar dat is nu een geweldig mooie wending. En heel erg blij met deze erkenning die aan deze prijs verbonden is. Helemaal super. Helemaal super. En heb je een idee waar je het in gaat investeren? Nou, wij zijn drukdoende om ook de markt verder te ontwikkelen en bewerken. Om nog meer bekendheid te genereren bij de eindgebruikers. Dus daar kunnen wij dit heel goed bij gebruiken. Hartstikke goed. Nou, we wensen je nou in ieder geval heel veel succes. Zowel met de nieuwe contacten, de deuren die open gaan. En we hopen je volgend jaar terug te zien en te horen hoe het ervoor staat. Yes? Dankjewel. Dankjewel in ieder geval. Gefeliciteerd. En nogmaals een applaus vanuit de studio. Ja, dames en heren, en dan komen we toch echt tot een afronding van deze finale. En nogmaals, we hopen volgend jaar met veel innovaties weer van de partij te zijn. Want zoals jij net ook al zei, Nancy, het is hartstikke fijn om te zien dat Limburg op deze manier allerlei circulaire innovaties instuurt en we de wereld weer een beetje mooier maken. Zeker. Dankjewel voor het kijken en een fijne dag.